This is the energy vibration Lezing for the month of Juni. En dit is voor de Weegschaal mensen. Maand of Juni is de maand van de zon. En de energie van de zon is zeer positief. Het is een maand waar als je hebt besloten om iets te gaan beginnen, iets te starten, een beslissing te gaan doen, ja, het is goed. Daarmee voor jullie krijgt de raad van fortune. En dit is best wel een zeer positieve energie. Met de energie van de raad van fortune, met de energie van de zon, het is een positieve maand. Oké. Die energie vloeit uit voor justice. Dus als jullie hebben onrecht bij een situatie, dan hier zie je positive energy. Dat dit onrecht ga je overwinnen. En dit is best wel goed. Dus dit is een zeer positieve energie. De maand van juni heeft de energy vibration van 4 weken. En de zodiac energy van de lucht. De 2 eerste weken voor jullie is zeer positief. En de 2 laatste weken is de energie van de emotie water. Dus we gaan even in je week even bekijken. Het is een beetje schrijven, maar we gaan even kijken. Eerste week is die energie van de mensen 45 en ouder. Nou, dat is de situatie. Wees voorzichtig wat je doet, want je komt met hash woorden en dat soort situatie, ruzie en dat hash, arrogantie, pas hier even op, oké? Dan komen wij op met die energie in de tweede week. En jullie hebben een situatie met iemand 45 en ouder en is een vis, kreef of een schorpionnetje, oké? Of het is een emotional situatie met je mannen of vrouw. Derde week, zeer positief week. Als je bent op zoek naar werk, zeer positief week, zeer positief informatie, zeer positief situatie dat komt naar je toe. En dit is in een zeer, zeer positief vorm. In de laatste week, je hebt de 7 van staven, waar je zit jezelf te beschermen. Je zit bepaalde energie van jou af te houden. En dit is goed. Vanwege dat rare onfrequentie energie komt naar je toe. Rare mensen, rare situatie. En je staat stevig in je schoenen en je houdt bepaalde mensen van je af. En dit is goed. Als we gaan even verder op de energie van de prinses van staven. En deze dame, deze dame is een ram leer over boodschappen mensen. Dit is de dochter van iemand boven de leeftijd van 45. En jij gaat tekenen op iemand die heeft deze persoon wat even... So it says, je gaat even tekenen op je schoonzus of je schoonzoon of iets, of iemand wat heeft iets tegen je kind gedaan. En je gaat echt, en dat soort van energie. En daar kom je zo agressief over. Wees voorzichtig, even dampen de energie eer, oké? Dan die connectie tussen de tweede week en de derde week. Ik heb sommige van jullie dames, of sommige van jullie mannen of vrouw, tussen de leeftijd van 25 en 45, dat daar is een situatie op je werk. Als je bent op zoek naar nieuwe werk en dat soort van ding, dit gaat voor je best wel gebeuren en dit is in een zeer positieve manier. Dus als je probeert een nieuwe werk om te vinden, dit gaat je best wel lukken. Dan hebben wij die energie van de 8 van staven. En de energie van de 8 van staven is een zeer, zeer positieve energie. Dus als je bent op zoek naar werk, krijg je echt heel veel informatie en heel veel offers komen naar je toe. Dit gaat met spoed, heel veel op spoed. Dit gaat echt met spoed op. En dit is best wel goed. Oké? Dit gaat heel veel met spoed op. En dit is op een positieve manier. Voor de mensen die hebben kinderen, zus of broer, dat is ram.
een leeuw of een weegschaal, boodschappen of wees voorzichtig, want sommige van jullie gaat achterkomen dat je partner heeft iemand anders. Geheim. Heel veel geheim komt uit over jou of over je partner. Dus dit kan een situatie waar een geheim komt uit dat je partner heeft een andere relatie of is in een andere relatie, oké? Dat gaat best wel hier even gaan spelen, oké? De mogelijkheid van dit gaat best wel gebeurt, oké? Dus wees voorzichtig wat is hier gespeeld, hoe het is gespeeld en wat hier is aan het hand, oké? Want dat heel veel geheim, jouw geheim of andere mensen geheim, komt best wel uit. Als we bekijken de derde week met werk, heel veel mensen gaan besloten om even weg te gaan van je werk en besloten een nieuwe career om een nieuwe career aan te hanteren. Dit is zeer positief vanwege doordat als je begint dit nieuwe career, het wordt iets beter en iets goed voor jou. Het is zeer positief. Oké, dus dit is best wel goed voor heel veel van jullie. Wat je kan ook even verwachten is dat door de geheim dat komt uit, sommige mensen gaan besluiten om je relatie of je huis te verlaten, oké? Vanwege door je komt achter dat je partner hebt best wel iemand anders en je gaat besluiten om even terug naar je oudershuis te gaan of naar je broer of zus. Er is heel veel civil zoiets als je woont met je zus of je broer of je deel je huis of je flat samen met iemand. Daar komt een ruzie of een geheim komt uit en je gaat besluiten om weg te gaan. En dit is best wel goed, oké? Dit is best wel positief, oké? Dus de uitkomst van je maand is de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden kan ik best wel voorstellen met deze uitkomst. Vanwege zodat heel veel van jullie komen achter dat je partner heeft iemand anders. En heel veel van jullie komen achter dat een geheim komt uit. Is zoiets als een van je zus of je broer of iemand in je familie hebben een geheim uitgelaten, dat soort van ding. En hier ga je best wel, je gaat steken in je schoenen tegen de persoon, maar je gaat even denken, hey, ik moet echt niet met deze, want deze mensen praten hoeveel en ze likt keihard op. En je gaat even besluiten om gewoon weg te gaan van deze soort van situatie. En dit is best wel goed, omdat echt, soms mensen, ik weet niet hoe ze even in de denkbeeld en dat soort van ding. Geheim komt hieruit en echt, er is heel veel geheim en dat soort van situatie dat komt hieruit. En je ziet deze soort van situatie uitspelen en dit is best wel goed. Daar komt een oplossing voor whatever de situatie is in je leven, dat er geheim is boven water gekomen, dat je besloten om je relatie te beëindigen en dat soort van ding. Daar komt echt een situatie waar daar komt een eind hier aan, oké? Dit is best wel goed. En wanneer het komt to je werkgelegenheid en werksituatie, dit is best wel goed, omdat wat je gaat even zien en wat gaat even, je gaat even merken, is dat deze situatie voor jou is gewoon op een goede, positieve manier. Mensen die besluiten om weg te gaan van één career naar een nieuwe career of één bedrijf naar een nieuw bedrijf, kom je tegen je twin flame of je soulmate. En dit is best wel positief. Dit is best wel goed. Dus dit is best wel een goede uitkomst voor de algemene lezing voor jullie. Nummer 8 is jullie energy vibration van deze maand. Wat je doet, nummer 8 is best wel positief. Nou, we gaan even kijken met de energie van
lief werk, geld en liefde. Oké? Eerst beginnen wij met die energie van de mannen boven 40. Mannen boven 40 ga je besluiten om weg te gaan van je werk. Oké? Of je gaat besluiten om naar een onderafdeling te gaan. Of je gaat besluiten om iets tot een eind op je werk tot een eind te brengen. Oké? Whatever onrust ga je besluiten om het op een eind te gaan brengen. Mannen over 45, je krijgt een nieuwe start in je financiële situatie. Oké? Dus als sommige van jullie hadden het moeilijk met je financiële situatie, met de positieve manier hoe je hebt even geouten en laat mensen weten je situatie, krijg je best wel hulp. Oké? Voor de mannen boven de leeftijd van 45 krijg je die energy vibration van gescheiden. Ik zie gescheiden gebeurt en dat soort van dingen. Ik zie dat heel veel mensen gaan besluiten om either samen te gaan wonen of een samenleving contract om te gaan tekenen en besluiten om een relatie tot een lange term gaan maken. En dit is best wel goed, oké? Want het heeft iets te doen met legalities en is altijd tekenen van contract. Dus het kan een samenleving contract of het kan ook gescheiden, omdat de energie van kan ook dat heel veel mensen gaan scheiden. Jullie man, want de energy van justice is hier. Mijn excuses voor de noise. Het is, ja, deze apartment is niet gebouwd als zo in Nederlands. Alles wat mensen buiten of boven, je hoort alles en wat, oké? Het irriteert mij soms echt wel. En nou dat ik zit de lezing om te doen en ik probeer op een tijdstip waar iedereen moet stil, is het niet zo. We gaan even kijken wat de dames, 45 en boven, heb je de energie van je gaat een career beëindigen of je gaat werk of je gaat een eind naar een positie op een afdeling en je krijgt een nieuwe start voor de maand of juli. En this is good, oké? Positive energy. Dan bekijk je met je financiering. En met de energie van de financiering heb je mee te maken met de energie. 3 van staven. 3 van staven is dat je besluiten met je financiële situatie. Je zit om te denken een manier om extra geld te gaan verdienen. Een manier om extra geld te gaan verdienen. En dit is de tijd wanneer je denkt over je hobby's. Je denkt echt over je hobby's. Om te zien hoe kan ik bepaalde situatie op mijn hobby's even uit kan brengen. Om even een betere situatie in te gaan leggen. Dan, maar in de liefde, jullie dames gaat even connecten met een stier, maak of steenbokman. Oké, sommige van jullie dames boven de leeftijd van 40 gaan even connecteren met de stier, maak of steenbokman. Oké. Als we gaan even verder, we gaan even kijken om de mensen 25 tot 45. In de zaak van je financials, van je werk, sommige van jullie gaat echt op zoek naar hoge positie. Zie ik hier, sommigen gaan even meer werk gaan aanvragen. Dat soort van dingen, omdat ik zie dat je zit om te zoeken hoe kan je veel meer geld gaan verdienen. Als je gaat even verder met je financiële situatie, het komt goed omdat je gaat even proberen wel je financiële situatie in balans om te brengen. En dit wordt zeer, zeer positief, oké? Omdat je gaat even vinden een andere manier om even extra geld te gaan verdienen. Sommige van jullie leeftijd 25 tot en met 45 in liefde. Je gaat even connecteren met de mannen.
De vis schreef of scorpionnetje mannen boven de leeftijd van 45. Dus jullie gaan even connecteren met deze oude mensen boven de leeftijd van 45. En sommige van jullie gaat even een relatie daar beginnen. Oké? Nou gaan we bekijken bij de mensen 15 jaar en ouder. 15 tot en met 25 had je een zeer, zeer gezellige familietijd in de gereedschap. Want voor de mensen die studeren, dat soort of dingen, je bent nou thuis. En als je gaat naar extra school, gaat je echt gezellig daar naartoe. Want het is niet echt dagschool, als zoiets is. Dus jullie zijn een beetje op vakantie en dat soort of ding. En het is best wel goed. Als we gaan eens even verder bekijken voor de energie van geld. Sommige van jullie krijgen een bericht hierover. En dit is een positieve bericht. Oké, dit kan van de postbodem tot je krijgt geld terug van de belasting, dat soort van dingen. En het is in een positieve manier. Nou, in liefde is het zeer positief, want in liefde jullie krijgen nieuwe ontmoetings, nieuwe mensen komen op je pad. En dit is in een zeer, zeer positieve manier. Oké. Dus, leuk, goed, mooi, echt mooi, echt mooi. Als we gaan dan de zodiac deel, dus voor de zonmensen heb je mee te maken met de vis en de leeuws. Met de vismensen en de leeuwmensen. Dus de mensen die zijn geboren 12 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds ga je in aanraking met de vis en de kreeftmensen. En dit is gewoon de vis en de kreeftmensen. Dus dit is best wel positief. Dan gaan we even kijken voor de rest van de mensen, de lunamensen. Je gaat even met Jupiter en especially voor de echte Weegschaal mensen. Geluk komt best wel in, want je hebt Jupiter en je hebt de raad van fortune. Dus de echt mensen, dat is de mensen die is geboren echt in de middel, want je hebt 3 delen van iedere sign. En de mensen die is geboren in de middel, krijg je echt geluk in deze maand van juni. En dit is best wel positief. Oké. Dames en heren, de uitkomst, het is vrede. Vrede komt. Sommige van jullie gaat even in relatie met de oude man, dit en zo. Dus de soort van energie komt. En hier moet je wees voorzichtig met wat je doet en wat je zegt. Maar vrede komt in liefde. Vrede komt op whatever conflicts is op de workfloor. En dat soort van ding. Een goed uitkomst. En ik ga het even zeggen namens de volgende keer.